Er was een wilde zeemeerman, hij beminde Maagdekijn. Het was des konings dochterken, zij moest verblinden zijn. Hij zocht haar te ontmoeten, hij ging naar des konings slot en riep naar boven van beneden, want de bel die was kapot. O koning, geeft mij Dorothée, mij als gade aan mijn zij. Zij wordt de heerseres der dieren van de zee, het geluk deelt zij met mij. Ik kan haar u niet geven, weet dat zij het water vreest. Het pad of tobbe geeft altijd een strijdtoneel, immer is zij zo geweest. De zeemeerman werd toornig, geef mij voorwaar ik bid, geef mij als proeve van uw zeer oprecht gemoed, in haar plaats uw fijnst bezit. De koning riep zijn adviseurs, zeg mij wat te schenken, maar sire, dat is logisch en ligt voor de hand, het is uw theepot Dorothée. Toen stak men de klaroenen, in den landen was ze zeer bekend. De meerman kreeg in plaats van 's koningsdochterken zijne theepot Dorothée. Met thee die heet blijft lang genoeg, toog hij zeewaarts meer dan zeer tevreden. Een muts is niet van nodig, dat is handig in de zee. De theepot stelt het zonder muts, zonder beurs of ander gepruts. Onbreekbaar, glanzend en zo sierlijk is de vorm, in het gebruik is zij enorm. De theepot heeft twee wanden, dat geldt ook voor bodem en de tuit. Met glans of mat van buiten en een goede greep, zij steekt boven alle uit. Want Dorothée is zeer modern, voelt koel aan, maar gloeiend is de kern. Ze wordt zo zonder beurs, pardoes maar neergezet, Dorothée is je van het.